Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Loeren zie je kijkers staan. Ik heb dich toch een doos, ik heb hier zeker 10 kilometer liggen te lopen voor de vondst te vinden. Wat steekt daar dan, hè? Wat is dit hier? De melktap. Olaf, kom we gewoon gaan drinken, jong. Dat zal voor ons ook wel uithangen, hoor. Ja, nu kijk me toch eens door de hele achterkant eraan, zeg. Hé, hey, Fons! Ik ben die koe aan het zoeken. Fons, heb je al gezien wat er allemaal staat? Nog niet. Nee? Ik heb me laten vertellen Ja. dat ze hier tapmelk kunnen kopen. Het is de melk direct van de boerderij. Van de koe van de boerderij. Zit die koe dan hier in dat hok en dan kan ik die zelf melken? Dat kan ze proberen, maar hier is de melk. Ja. Ik kom net even van de achter de stallen af. Ja. Ik heb gezien dat ze een volledig geautomatiseerde boerderij hebben. Dan moeten we daar even gewoon kijken. Oh, ik weet wie dat werkt. Dat zijn allemaal van die dingen die op en neer gaan. Dat zullen ze wel kennen. Dat is wel vreugde nog wel. Kijk, maar dit is, hier staat de melktap. Van de familie Smits, geloof ik. Hier. Ja, Smits, ja, zo. Kan ik mevrouw aan. Kan ik mijn vrouw aan, zeg. Carla Smits. Hallo. Hallo. Hoi. Hoi. Carla hoor ik net. Carla, melkvers van de koe, de melktap. Wie werkt dat eigenlijk? Melktap, ja. We hebben een 160 koeien, 3 melkrobots. En het is de bedoeling dat de lui gewoon verse, rauwe melk in tappen. En ja, dat is het gewoon een hele goede. Alles zit er nog in, zeg maar. Er is helemaal niks met gebeurd. Het is alleen gekoeld en voor de rest niks. Dus alle goede voedingsstoffen zitten er nog in. Ze zei ze net van Vreugderoet, we worden allerlei melkvervangers ontstaan op de markt. Door Unilever en noem maar op. Allemaal noem. Kost je maar terug naar Vreuger, rauwe melk. Ja, Waar alles in zit. alles zit erin. Alle gezonde elementen. En toevallig heb ik wel lezen, ja, we hebben wel grappig een foldertje gekregen. En er sting bijvoorbeeld in, vandaag heb ze kokosmelk en havermelk en ja, noem maar op. Kamelenmelk ook. Hè? Ja, verschillende soorten melk. Ja, dat zijn die met die twee beelden. Ja, Dat is een koe, er nee. zit wel veel melk in. Ja, maar dat was wel leuk. Toen lieten ze zien, 1 glaas rauwe melk. Hoeveel glazen ze bijvoorbeeld kokosmelk moest drinken om aan diezelfde hoeveelheid vitamine en voedingsstoffen te komen. Ja, dat stinkt ze wel versteld. Dan moest ze bijvoorbeeld, zeg maar, 6 glazen kokosmelk drinken in plaats van 1 glaas dinges. Dus dan menen de mensen dat ze duurzaam bezig zijn, maar dat is helemaal niet. Maar weer Vreuger klein worden. Het is ook wel melk van de boerderij. Ja, wat veel ligt er nog bij die melk van vroeger, Fons? Dat is wel lekker. Nee, dat veel gaat bij opgaat bij zonjas. Daar ligt het niet voor, zeker? Daar kwam altijd een velker boven. Ja, en dat Ja, is... niet altijd toch. Jawel, jawel. Dan wordt hij gekookt. En dan krijgt het velkje. Ja, maar dat is wel lekker. Maar dat is wel germ, want Ja. we hebben niet voor niks destijds die melk afgeschaft van de boerderij. Hè? Want die moest gekookt worden, dan was risico voor TB, tuberculose en vooral in dingen van allerlei andere bacteriën. Is dat nu niet meer? Nou, we hebben op het deurtje staan dat tenminste de melk moet koken voor gebruik. Veel zijn dat verplicht. Vanuit het voedingsinstituut dat erbij staat. Maar ja, ik moet zeggen, de meeste mensen wat hier komen, drinken ze rauw. Maar voor kleinkinderen, zwangere lui en aaierlui, werd toch geadviseerd om ze te koken. Of ja, koken klinkt al zo. Oh. Maar je kunt ze ook gewoon tot 70 graden Je verwarmen. zelf drinkt hem rauw. Ik drink hem rauw. De meesten drinken hem rauw, maar veel zijn gewoon verplicht om dat erop te zetten. En dat is tenminste hun eigen Verantwoordelijk. eigen verantwoordelijkheid wat ze doen. Super lekker, Tom. Zullen we eens even kijken wie Ja, laten we eens kijken. Dat is benieuwd wie dat zijn werk heeft. Ja, de yoghurt daar, die yoghurt is zo in trekken. Ik heb hier een recept liggen van wie ze yoghurt moest maken. En ja, veel jullie doen dat. En het is gewoon maar heel eenvoudig Dus om je te zegt van maken. de rauwe melk maak je zelf yoghurt. Ja, ja. Oh, dat is leuk. Dat is heel eenvoudig om te doen. Maar je hebt hier een automaat, dan staat hij midden in het veld. Dan moest hij even toch nog wel zoeken als hij hier wil komen. Ja. Het heet officieel, het heet dat... Ja, de melk dan, maar dan zit hij eigenlijk in de schluffert. in het Puntbroek, in Ja, Mario Puntbroek, Ja. ja. Dus de schluffert zo in En het buurtschapje. De melktap. Ja, maar ik ook. Ja, met de heb yoghurt. je euro's bij je? Heb ik, ja, kijk, Ja, ik jij is ga- nou zakelijk, hè? Dat is zakelijk. Heb ze euro's bieden voor? En moet je al 2 bieden, want de fles kost maar €1. Alsjeblieft. Dat was eerst het, ja, Hoeveel? dat kan je zelf doen. Hè. Hetzelfde Eerst- doen.
Eerst een Ja, fles. ja, laat eens zien wie ze dat neus. Wat zie je? Pak ze eerst een fles, ja. Dit is een fles. Ja. Oh, De daar. fles wordt bijna kapot. Jongen. Dat kunnen we Ja, en dan zal ik gewoon even een beetje helpen. Ja, fijn. Kijk, dan doe je eerst op dit knopje, start, stop. En dan, stop. ja, en dan, je wilde een liter. Ja, Dus dat doet je nu nog een keer. Dan heb ze 1 liter. ja. Deurtje open. Deurtje open. Dop heb ik al eraf, zin ik. Vast zo. En hoe de Ja, munt en nu dan? heb ik een knopje weer doen. Oh, en de munt dan? Oh, sorry, dat moest dan nog eerst erin. Ja, Nu een knopje doen je. dat knopje doe je. Goed, Oh, ja, dit is een soort koe, hè, Tom? Kijk eens aan. De melk wel, goed achter wat in het huisje zit. Nee, maar dit is een automatische koe. Oh ja. Oh zo. En als je denkt, oh god, dat gaat niet direct terug, ik kan het ook even op stop doen. En dan lust het schoen een beetje wegzakken. Ik gooi wel een beetje zo. Ja, dan duw je maar Dan door. loopt het onze pil. Ja, dat doe je Ja, niet. dit is een wedstrijd. Ja. Dank Kijk. u wel. En nou, Kijk. Koetje. Zo gek weer raad, ja. En dan moet ik de deksel wel vinden, hè? Ja, dat is in de tas kijk je kijken. in de boxentasje. Nee, Nee, toch ergens Dat is onhygiënisch, een deksel in de boksen. Dat is allemaal Oh, dan moet hij al in zitten. En veel, maar wie keur die is, hè. heel cool. Dat is 3,6 graden. Dat is lekker. Toch met hem, en rauw drinken, ik kan niet koken. Gist je die rood drinken voor? Ja, zeker. Ik ben er hoort dat de risico Ja, maar dat was ook jong, hè. ik doe dat toch, dat is gezond, echt gezond. Maar als je ze dan komt halen, dan moet je heel veel mensen hebben een koelthuis bij zich. Ja. Je moet nog niet in een uur met een auto nog rijden. Of dus een koelthuis met het koele elementen erin. Want Ja. ja, weer hebben ze lekker keurig rijden en dan moet je ze ook even goed verzorgen. De kind kan ze 3 dagen bewaren. Dat is mooi. Maar de melk, Ja. daar kun je achter van die koeien en we hebben die een automatische melkstal. Dat is heel modern. Hoe die koeien heel vriendelijk gehouden worden. Hè. Een Ja, soort biologische melkding. Het is misschien wel eens leuk om erachter te mogen kijken. ja, kom maar met de lucht daar dan eens in. Och, het is toch niet te geloven. Eitjes en uitjes. Uitjes. Geen uiertjes. Ja, nou, dat weet ik niet. Ik weet niet wat die uieren met die melk moet. Ja, maar dan komt die melk goed. Oh, dat weet ik niet. Zeker. Maar melk komt toch niet uit een ui? Uit het eier. Eier. Hij weet ook dat een uier uit 4 kwartieren besteedt. Nee, dat wist ik niet. Dat noemen ze zo. Ja? Een uier heeft 4 spenen. En dan noemen ze 1 speel, noemen ze 1 kwartier. Dan Ah. horen ze les, dus een jongen die liep stage. Oh, zit er. Dus dat allemaal bijeen is een oer. Maar uit wat voor kwartier komt deze melk? Ja, dat weet ik niet. Linksachter. Dat is een linkse vuurzet geweest, Frans. Of leuk. En naar de koekenkast. Ja, ja. Ik Dat is altijd leuk, hè? ga net toch voor een koe gekalven, dus dan laat ik zich daar dan nog zitten. Daarachter hebben we van een mesje hier staan met een mini-strooibakje eraan. Er loopt een soort railsysteem door dat hele stal. En die koe die liggen in haar eigen strooi, maar dit is eigen strooi, dat is door een messcheider gegangen. Daar is de gier uit geperst. En wat overal is dit, het is een soort, ja, kids bieden zeggen compost, maar het is gewoon ja, de mes en het is ook heel goed gegeven aan de bloempjes en voor op het gezonde. Nou, we kunnen wel eens wat geraniums beporten door in de lente hier midden in de stal. Maar ja, het is heel zacht. Als je koe nu in die box liggen, dat veert gewoon een beetje. Die koe vult Is zich dat heel dan lekker is dat, in. duurzaam? Of, Ja, zeker. Of er dan geen vreemd seks of een andere brieven aan te of kopen. sleur of wat dan ook. Ja. Ja. Ja, dat is knap. Heel modern van opzet. Ja, maar zo moet het ook, hè. En Alles in de recycling. Ja. En als je de toekomst wilt blijven boeren, zullen ze toch zoiets moeten bedenken allemaal. En als je kijkt die staal wie die nu opgebouwd zit ten opzichte van vroeger, dus kijken dat is heel hoog. En de afstand is heel breed van de voerrek tot de boksen. De Ja, boksen zijn breed. Ja. Die koe, ja, die voelen zich gewoon happy. Ze blinken schoon en ja, er is niks mis met eigenlijk. Nee, als ik het mis met waar, dan kost het wel zin. Maar die Dat poetsen is zich toch, dat is een bijzonder. helemaal perfect. Ja, die hebben een paar koeborstels in de staal hangen, dus dan kunnen ze wel lopen en weer ze. En dan gaan ze ook Beetje vanzelf brakjes, door. joh. Als ze zelf, ja, dat vinden ze lekker. Ja, die doen dat Ja, vanzelf. Tom hè. ook, dat vindt het ook wel af en toe lekker. Ja, de lucht voor ons. We gaan ze even de rug vegen als ik hem s'avonds tegenkom. Ja. Een vunske. Hoe is zo'n scalpje? Ah. Oh, wat chic. Ja, zo begint het daar.
Die koe die heeft nu net gekalfd. En die koeien wat bij ons kalven, die krijgen allemaal een groot hok eind. Dus het is een soort kalfhotel, kun je het wel zeggen, hè? Ja, die koeien hebben hier gewoon heel veel ruimte. Die kunnen lekker lopen en een beetje trampelen. Want ja, als een koe gaat kalven, die moet zich een beetje op haar gemak voelen. Dat heeft nog niet gestaan, dat kalfje. Ik denk dat dit de eerste keer is dat er nu een staan Dat is. maak ik weer nog met. Ja. En nu zal het eigenlijk misschien ook, ja, dat gaat automatisch, dat er nou die koe gaat, dat er gaat drinken. Verlaten ze meestal even gewoon een tietje erbij. Maar die melk van deze koe, die melk je toch niet? Of zo? Nee, dat is de biest, hè. Dat is biest. het belangrijkste spul voor het kalven. Dat moet eigenlijk binnen 2 uur moet hij die biest hebben. Ja. Want dan gaan die darmpjes werken. Ja. En dan krijg je ook een gezond kalf. Wilt ze de melk hebben van het kalfje? Dat geeft Nee, niet. dat zoek ik niet willen, nooit van mijn leven. Ik wil Nou, dat maar niet. zal ik tegen je gaan zeggen, er zijn mensen, die biest daar, ja, dat is dus de eerste melk van de koe, hè, maar er zit zoveel voedingsstof in. Hè. Dus sommige mensen zijn helemaal gek op. Hè. Sommige Maar mensen veel hebben het toch verkopen niet ze. nodig, die voedingsstof. Nee, maar veel verkopen dat niet. Veel hebben dat zelf nodig voor de kalf. En als zo'n koe nu best veel biesgeeft, dan doe je ze zelf in de diepvries. Dat ik, als ik daar een andere koe heb, wat bijvoorbeeld niet veel geeft, dat ik gebiest heb voor dat kalfje. Want Ja, ja. dat is heel belangrijk, ja. Ja. Ja, hier zie je het gebeuren, hè. Ja, hier gebeurt het 24 uur per dag. Dus dag en nacht gaat dat niet door. En ja, hier staat er nu naar een in de robot. En ik zie dat er bijna leeg is, geloof ik. Dan gaat deze arm al zo, dan ga ik nu naar achter. En dan pakt er één vrein die bekers onder de koe moet. En als je hier op het schermpje kijkt, dan kunt ze ook zien hoeveel die koe heeft gegeven. Die heeft nu 10,2 liter gegeven. Ja. Per kwartier. Nee, dit is per kwartier. 2,5 liter. 2,6 En nu dadelijk gaat hij ook groen weer. En nu gaat hij hem even nog sprayen. Dus dat is voor desinfectie. En dan gaat er dadelijk de robot doet en dan staat de volgende koe al klaar. Leg er daar meteen voor. Als het Ja, kijk, die is nu gek aan het doen. Die kregen brokjes in de bak. En daarom komen die ook naar de robotaire. Ja, nu is ze nieuwsgierig, ja. Een koe is best nieuwsgierig. Dan ga je naar de hoed. We willen de volgende zien. Dan ga je naar de hoed. Wauw. Maar een koe is een gewoontedier, hè. Die komen nu ongeveer 2,7 keer per dag naar de robot. Die koe wat net is geweest, die gaat nu gewoon naar de vorige keer. Die gaat weer gaan vreten. Daarna gaat hij weer liggen. Daarna gaat hij weer opstaan. Dus koeien zijn eigenlijk autisten. Doen de ganse hetzelfde. Die communiceren niet met die sterke dit alleen. Nee. Op hun manier. Nee. Ja? Dat zijn toch kuddedieren. Het zijn kuddedieren, ze willen toch bijeen blijven. Dat hoeft dus verder niet eens bij te staan, want ik zeg net 24 uur per dag, dus dan... Nee, over niet bij te staan, we doen wel gewoon 2 keer per dag. We moeten dan toch de stal ingaan, we moeten kijken dat die boxen zuiver zijn, dat niet een koe in een box zit gescheten. En dan kijken we op onze app, we hebben een app op de telefoon en dan kunnen we zien welke koeien nog niet geweest zijn. Die halen we dan wel even op, maar dan doen we hier de rekken sluiten. Maar voor de rest hoeven we weer niet hier met de hanje die bekers onder te gaan hangen of te doen. Dat gebeurt allemaal automatisch. Het gaat nu gebeuren. Ja, nu kun je gelijk van het begin aan eens even zien wie dat gaat. Die koe die staat nu in de box. Die koe werd herkend. Maar wat zit de robot? Jammer, doe een bus op de molken. Dus dan gaat weer droed. Die wil natuurlijk heel lekkers Die geworden. wordt nog niet aan de beurt. Maar ja, nu staat de volgende koe al klaar. Misschien even een geluk dat deze wel toestemming heeft. Dan moeten we even wachten, dat weet ik gewoon niet. Dat is wel heel groot. Ik denk het misschien wel. Ja, dan ga je beginnen. Nou, wat gaat er nu doen? Nu pakt er aan de beker. En de beker, dan duidt er nu dit hursen. Dan duidt er met een beetje water, gaat er die speen schoonmaken. En daarna duidt er dat een paar keer weer trekken. En daarna blust er dat die speen schoon, dreug. Want die speen moet dreug zijn, wil dat zijn. Dat duidt er dus bij alle 4 de spenen. Hij krijgt via daar die piep, dan komen de brokjes. En hier onder. Oh, als je nou kunt kijken, daar komen de brokjes.
En als het dus niet lukt, de robot die is geduldig als getten. En hij nog iets zat, dan probeert het nog een keer. En nu hebben ze zien alle veer te pakken. Ja, en nu draait de robot zich om. En dan gaat er even onder die slang en zo. En dan dat die slangen een beetje beter liggen, dan werden de puutjes toch super gespoten. Dus wie heerlijk en niet goed niet hebben in een robot. Ja. Nou, dat zijn allemaal handelingen die ze normaal alleen niet soms kunnen doen natuurlijk. Nee, dat bestaat niet. Nee, dat bestaat niet. Dus die hebben het zo gehoord. Ja, en dan vervolgens, dit is wat in die melktap te kijken. Ja. is. We Ja. hebben eigenlijk alles gehad. Ja, beste kijkers, je begreep het natuurlijk wel. Kom er een keer in de buurt van, wie had dat hier ook weer voor ons? De Snuffert, hè, Mario, En dan kreeg ze op een gegeven moment beurtjes. melktap. En die moesten volgen. Dat moet het zijn. En dan moet zorgen dat ze een paar losse euro's hebben, want met briefjes kunnen ze niet betalen. Dus hopelijk terug te zien, dadelijk een keer ergens op Marie Hoop of ergens, dat je lekker heerlijk aan de melk zit. Zo is het. Ik zou zeggen, blief, gezoend, bedankt voor het kijken. Ik ga melk drinken. En volgens gaat melk drinken, ik ga ook te kloot. Ja, Hoor je dat dat? is klaar.